Zien we die kleine stille eventjes, hè? Zo, ook zo van... Pas op, te veel jong. Nee. Zal ze maar net op camera hebben dan. Ik begin voor op take 2 dan. Ja, maar ik kan me niet voorstellen dat dat net de voordeur was. Goedemiddag. Goed volk. Jo, moment. Jo. Kom eens weg. Goeiedag. Goedemiddag. Even voorzichtig. Jo, zeg het eens. Hi. Ik ben Bas. Ja. L1 programma onderweg. Oh. Kent jo. je het? Ja. Ja? Ja, Oh, gelukkig. Ja. Wij zijn, nou ja, brengers van goed nieuws. Wij zijn halers van verhalen. Och ja, verhalen. Nou, Wat heb je hier? Ja, dit is ook domein. Dat kan niet missen. Ja. Rooster, alles wat hier hangt en wat niet vastgeschroefd is, mocht ze meenemen. Echt hoor. Nou zeker. Of dat nu een plantje is of wat dan ook. Ik bedoel, ik vond het soms jammer dat dingen gewoon weg worden gegooid. Dus zeg ik van, jongens, hier had er het. En, nou ja, aangezien tot hier nogal lui van boven de rivieren komen, Ja. die vinden dat allemaal fantastisch. En of het nu een klein kettingsje is voor een kindje, of wat dan ook, wordt metgenomen. Maar jij ziet dus echt immers van het deilen. Zoals ze zo wel kunnen zeggen. Luister, ik ga niet alles delen, maar ik heb veel qua troep. En zo moest het met ook kwijt. Hey, en de ladder bijvoorbeeld, hè? Ja? Dus staat er al lang? Daar staat er nu al 2 weken, maar dat gaat dadelijk wel weg. Want straks hebben we wel de bonk en dan moet de straatzuiver, tegeltjes moeten zuiver gekratst worden enzovoorts. Daar moet ik dan het gaan maken voor de lui die de processie willen zetten. En, nou ja goed, er zijn meestal toch wat ouderen. En die vinden het fijn om even te zitten en nu zijn er maar 2 stoelen. Maar dat is voor de wandelaars. Die willen zich dan door een butremke pakken, gaan drinken en dan gaan ze weer verder. Dus je ziet ook nog eens gasvrij. Ja, hoe is dat? Gaan ze natuurlijk niet naar binnen, maar als ze even hier willen zitten, dan hebben ze het kan. Hè? En Hoe kom je aan de spullen? soms zie ik het, ook die rotsen op straat. Ja, dan zeg ik van, ja, waarom gooien ze dat allemaal weg? Ja. Hè? En ja, het wordt toch weer metgenomen op de een of andere manier. De welbekende plantenbiep. Ja. De mensen die tegenwoordig ook al van die caches hebben, doorstoom bijvoorbeeld conserveblikken met grij in voor lui die misschien geen geld hebben om überhaupt groentes te kopen. Ja. Gij ziet ook echt een spullenbiep. Dat ook, maar het is ook zo dat van daarachter, zo zit ze op de Krijtlandroute, Santiago de Chile komt je ook langs. Niet dat ze dat meteen in één keer lopen, maar men loopt die sowieso al vaker. Dus ja, en dan ziet men het
vaak nemen ze zelfs een klein stinkje met. Mogen je een stinkje hebben? Ik zeg, ja, dan liggen er heel veel. Bellen ze dan netjes aan? Ja, zo van, dan vragen ze wat het is en noem maar op. Ik zeg, ik heb maar van alles tegen de muur aangehangen, kloor. Is het nou, ja ik vroeg het goed, is het nou achter de poort een beetje hetzelfde tafereel als wat we hier zien? Achter de poort ben ik aan het opknappen. De bedoeling is tot daarachter nog wat appartementen weer gebouwd. En ja. Maar, dat helpt je voor ook zelf? Dat wel, joh. Ja, daar mogen we niet kijken. Nou, doe steeds versteld wat er allemaal van maskers en ja. Ja, daarom vroeg ik het ook. Ik heb bijvoorbeeld in dat huis, dat heb ik nu verhuurd, en een paar Duitsers die ja, kinderen hier lesgeven. Ja. En die moeten dus in Duitsland hebben ze absolute schoolplicht. Ja. Dat hebben ze in Nederland niet. Ja. En die zijn er dus op die manier onderuit gekomen. Ja, die hebben nog een groot huis ergens in Duitsland staan. Dus dan kunnen ze, de helft van dat tijd zitten ze door, de andere helft hier. Met de kinderen om ze zelf... Zelf les te geven. U wordt natuurlijk wel gecontroleerd of dat inderdaad vorderingen zijn en noem maar op. Hè. Maar, oké. Dat is dan ook weer geen angstjas. Maar is het dan zo dat die mensen bewust bij u aankloppen met zo'n verhaal? Of Nou, is dat iets van, je had al verhoord en kwam je er toen achter? Nee. Ze zijn dus ook heel erg open naar mij toe geweest om te zeggen van luister, dit en dit speelt. Het is een leuk huisje. Het zit in de buurt van Maastricht. Ja. Hè? Dus daar hebben ze ook internationale scholen. Dus dat vonden ze wel fijn. Ja, en het is wat rustiger wonen. En in Maastricht, kom jongens, word even dat curve in. Op een gegeven moment, ja, dat lukte wel. En gauw al langdurig, ja, die kinderen, die kent ze dus niet in een normale klas handhaven. Hè. Dat zo hier dus. Ja, nee, dat is een van mijn kleine hobby's. Nee, ze sterken eigenlijk zelden niet. Zelden sterken ze. Nee, ik heb daar de koude bier staan. Dus. En dat is dan immers die met haaien zwemt. Ja, maar hier wil je niet op staan. Ja, maar die mensen die Dan doen... zetten ze op mee kut. Nou ja, Kom. ja, doe het zo. Nou zit... Ja, die vindt de camera gewoon interessant. Ja. Is dit nou weer de eerste mediageile bij die we ooit zien tegenkomen? Daar zitten waarschijnlijk nog 30.000 van die dames ook nog. Oh, ja, want het zien de dames, hè, die vooral een belangrijke rol hebben in de... Ja. Is ze weg? Wat Dat weet ik niet of wat die zullen we weg tegen is. hem zeggen? Of Hè? we... Jong, het is één bijke. Ja. Ja. Nee, maar dat is, ja, ook daarachter op dat stuk heb ik ja, een kas of 4, 5 staan bier. Dus dat is dan ook een kleine bijdrage om, nou ja, wat ik ooit eens een keer heb verbroken in mijn leven, toch het goed te maken met de natuur. Wat doet je dan op? Wat heb je verbroken? Ja, ik bedoel, als je tegenwoordig al in een flinke auto rijdt, je geeft nog eens een keer flink op vakantie, dan hebben ze toch wel een CO2-patroontje, wat er wel wezen mag. Dus Nou. dat ziet je nu een beetje goed aan het maken. Nou, dan zeg ik van nou, gooi een beetje bietjes. Ik ben nu toch gepensioneerd, kan ook allemaal. Wat heb je altijd gedaan qua Ik werk? heb lesgegeven natuurscheikunde. Ah, Ja. eigenlijk een beetje abstracte materie voor veel mensen. Nee, Voor mij was het de abracadabra. nee. Ik bedoel, ik hou gewoon geen talent in talen. Ja? Dan verwaal, dus ja. Zit er nu bij mij? Hier op de kop? Nee. Nee? Of is dat wat anders? Nee, Je hebt geen aanleg voor talen. nee, absoluut niet. Dus ik wil wel nog eens een keer ergens bij de zee gaan wonen. Ah. Hè? En dan ben ik nu aan het werken, want ik verbood dat. En dan gaat dat allemaal de verhuur in. En dan ga ik met mijn vriendinnetje eens een keer weg.
En dan gaat je door ook ergens iets horen? Of, Eerst huren en dan kom ik met wel een klein huisje. Ja. Ja, en waarom nog de zie je? had me altijd getrokken. Op de een of andere manier had me dat getrokken. Maar niet van nu de natuurkundige of scheikundige Nee. insteek? Ik heb wel vroeger een bootje gehad in Huizen. Toen ik nog studeerde in Amsterdam. Dus dat water dat bleef toch altijd trekken. Ziet je echt van, liggen hier ook goed? Als je goed loestert, kom ik in de buurt van Heerlen. Ja. Ja. Dus, En waar heeft ook Wiegje precies gestaan? hè? Waar heeft ook Wiegje? Voerendaal. In Voelendag? Ja, Voerendaal. Oké, en een jongen uit Voelendag. Mhm.